Madame, monsieur, dames en heren. Van harte welkom op deze bijeenkomst ter herinnering aan de landing van onze Franse parachutisten in 1945. Bijzondere visite van een midje in Appelskeer. Daar wie een groep Franse oud-militairen te gast om de bevrijding van Appelskeer tijdens de Tweede Wereldoorlog te betinken. Exact 20 jaar werd Appelskeer met hulp van Franse parachutisten bevrijd van de Duitsers. Een moment dat Appelskeerster Harm Hoenstra nog maar al te goed weet. Als lieds jonkje maakt er het spannende moment mee. Nou, dat was zodanig. Het kan aan de kant uitlopen. Ja, de Duitsers de overhand kregen. En de Oosterwolde en de Balhof, daar zaten de Duitsers, wel 200. En die paar Fransen die hier rondlopen. Van de Franse para's die het Appelskeer bevrijden, libbet er net in meer. Wel binder oud-militairen en familieleden te gast. Om te zien hoe het een nieuw monument ontbleerd wordt. Dan nooit eens onder bevrijders. En als symbool voor de vrijheid. Ik denk niet alleen dat het primair om die oorlog gaat. Ik denk dat het primair om de vrede gaat. De bevrijding die we met elkaar elke dag mogen vieren. En dan is dit een ondersteuning, maar ook een dank en een waardering en een respectering naar die Franse paras die daarmee begonnen zijn in 1945. Het monument stiet op de Brege. Het plak dat het alle jaar om draaide bij de Franse bevrijdingsactie. Als we ver over mijn schouder heen kijken, daar zien we een veevoederbedrijf, een groot gebouw omhoog. Daar is inderdaad door de paras, de Franse paras, die een beetje vanaf Oosterwolde hierheen kwamen, zijn daar mitrailleursposten opgezet ter bevrijding van de brug die u achter mij ziet. Nou, daar lagen de Fransen op. Die beschoten de brug hier. Ja, zeker.